Ik blijf gewoon hier. Vergeet niet, de codenaam is Mama Beer. Hier is Mama Beer voor Baby Beer. Situatie graag, over. Niets te melden, mevrouw, die... Mama Beer, over. Toepoe, ben je daar? Toepoe! Toepoe, waar ben je? Toepoe? Hey, what's up? Toepoe, eindelijk! Aloha, Norton. En wat gaan we vandaag doen? Kom op! Hey, rustig aan, jong. Ik val, voorzichtig. Ik ga echt vallen. Blijf staan. Huh? Norton, dit is Ei. Huh? Ei, dit is Norton. Ben ik hierboven voor een fantasievriendje? Nee, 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 nee. Ik ben hier voor Red en Ei. Ik wil van jou hulp. Van anderen! Huh? Schiet op, we moeten gaan. Goed vasthouden, Norton. Huh? Huh? Die boom was mijn vriendje. Die was vast zo ziek dat ze moesten omhakken. Nou ja, Toepoe, Red en Ei. Deze ei was bijna roerei. Waar is de moedervogel? Ei dit niet weten. Totdat mamaatje van ei terugkomt, zijn wij van eitje amigo's. Hmm. Huh? Oh nee, niet die kerels weer. Die twee zijn weer aan de gang. Zie je ze? Ze zijn gemeen tegen mijn visvriendjes. Huh? Wat doet ze nou weer? Nee, hè? Ik heb een grote aan de haak hier. Ga het net pakken. Snel, Mick, snel. Hey, waarom deed je dat nou? Waarom deed ik wat? Dit. En hoe gaat het met mijn parkje vandaag? Hey! Ah! Nou! Mijn lieve schone parkje! Ze maakt het helemaal vies! Hey, what's up? Daar ben je. Hm? Grapjes over die gasten. Dat zijn kefgozers. Coole en vette gozers. Cool? Ze doen wat ze willen en wanneer ze willen. De kefgozers hebben geen regels. Dat is dus hun enige regel. Geen regels. Ja, maar Toepoe maakt de regels hier in dit park. Ik benoem jou, Norton, top kefgozer van Central Park. Goed zo? Ach, Toepoe, dat is niet zo makkelijk. Je wordt niet zomaar een kefgozer.
Je moet echt heel sterk zijn. Dat ben ik niet. Ik word nooit toegelaten. Oh nee? Maar Norton, jij bent de sterkste. Wacht maar. Toepoe, nee! Hey! Het is met me gebeurd. Ik zie mijn leven aan me voorbij flitsen. Hey, wie ben jij, gek? Norton Borden, meneer. Kev zijn mijn helden en ik wil er ook graag één worden. Brock Adams, ik kan misschien wel iets voor je doen, joh. Echt? Wat? Houd toch op, Eddie. Hey, Knul, je mag aan de ontgroeningsceremonie meedoen. 2 of 3 testjes, formaliteit, joh. Testjes? Wat voor testjes? Gewoon testen om te zien hoe snel je bent, hoe sterk, bla bla bla. Normale dingen. Ja, ik weet het, maar het is traditie, oké? Okay? Het gaat allemaal om respect. Respect? Huh. Word ik dan een kef? Ja, en de testen zijn morgen precies om 3 uur. Ik word een kef! Maar er zijn testen. Wauw, wat een gezicht. Ben je niet blij? Ik moet testen doen, Toepoe. Me bewijzen. Weet je, ik ben niet goed in sport. Ik ben liever een boekenworm. Ten eerste, Norton, ben je geen worm. En ten tweede, ga ik je helpen. Ja, maar dat is vals spelen. Hey, de regel van de Cavs is dat er geen regels zijn, ja? Regel is dat Toepoe maakt regels hier in het park. Niet slecht, hè? Tja, maar goed. Ik moet gaan. Het is mevrouw Divot. Ik zie je straks, Toepoe. Dag! Dag! Het park moet maar eens verboden worden voor kinderen. Dat kleine tuig. Helemaal dat ene meisje. Wat? Nee! Wegwezen! Geef hem een kusje, Shubi. Nu meteen. Maar mami, ik... Shubert, geef Schiffertje een kusje. Geef dat hier, dat is rechtsgeldig bewijs. Laat los, Schilfertje. Kom naar mama. Stomme hond. Ga maar, zoek haar geur. Hou daar onmiddellijk mee op. Je maakt Schilfertje bang. Ja, mami. Zo, is meneer ijdel vandaag? Helemaal niet. Ik ben cool. Zie je dat niet? Vandaag word ik een heuse kef. Een heuse kef? Een kefgozer. Ach, laat ook maar. Ik word binnenkort lid van de coolste club op school. Ah, dus dan mag ik dit zeker niet meer bij je doen. Er staat iemand voor de deur, schat. Wacht je even. Ah, Malcolm. Het gaat over de toespraak voor de Raad van de Economische Ontwikkeling. Meneer, ik heb het initiatief al genomen om die toespraak voor de Raad te schrijven. Let op, Norton. Onze jonge Malcolm weet hoe hij hogerop moet komen. Meneer, ik geloof dat uw zoon een naschoolse activiteit gaat doen. Norton, ik heb het goede nieuws gehoord over lidmaatschap van een of andere club. Het is niet zo belangrijk, hoor. Nou, ik vind het gewoon fantastisch. Hi, mam. Waar ben je? Oh, ik ben in Parijs. Een gesprek met de president. En dan ga ik naar Rome, Shanghai en Bora Bora. Ik denk, liefje, dat het de hoogste tijd is voor onze zoon om vrienden te maken. Pap, ik heb al vrienden. Nou ja, eentje. Ik was zelf ook ooit lid van een club. We noemden onszelf de Gavo-gabbers. Oh, we waren een hele leuke bende, al zeg ik het zelf. Toen was je nog zo vreselijk knap, lieverd. En jij, mijn schat, was een waar visioen. Ik laat jullie tweetjes alleen. Ach, meneer de burgemeester. Phew. Oh.
te vinden. Huh? Maar eerst is het tijd om Norton te helpen. Test nummer 1. Het begint makkelijk. Je krijgt 5 minuten om daar te komen en terug. Oké, Borden? Oké. 5 minuten maximaal, niet meer. En je neemt Winnie Tobias met je mee. Iedereen aan boord! 3, 2, 1, af! Mama! Bedankt, Toepo! Die borden, wat een watje! We zijn er! Gehaald! Doe maar, vind haar geur! Luister, Borden. Voor je tweede test moet je rond het hele park rennen. En dat moet dan in minder dan 1 uur. Maar dat is bijna 10 kilometer. Ja, rekenen kan ik ook op, Borden. En om zeker te zijn dat je niet een stukje afsnijdt, staan mijn jongens over het hele park verspreid. En af! Toepo, waar ben je? Borden, maar je bent nog steeds geen kef. Veeg je neus af en ik zie je morgen bij de kermisteekkoppen om precies 6 uur. En wees op tijd. Meneer, ja meneer. Echt vet koe. Nou, dat gozertje is een keiharde. Kop dicht, Eddy. Morgen zal ik dat ettertje eens flink laten zweten. Dat wordt berenvet lachen. Dat wordt een stomerij. We zijn er bijna, Toepo. Nog een klein testje en dan ben ik een kefgozer. Norton, ga niet meer met ze spelen. Ik, een kef. Niet te geloven. Ik had nooit van mijn leven kunnen dromen dat ik Norton, nog ooit... ze zetten je voor gek. Ongelooflijk, hoor. Toepo, je bent gewoon jaloers. Maar ze maken grappen over jou. Ben je soms doof? Wat is jaloers? Dat betekent dat ik niet met iemand anders lol mag hebben van jou. Toepo hoorde ze praten. Dat is echt zo. WhatsApp, zeg dat het waar is. Ik geloof er niets van. Het is niet waar. Ik heb alle testen gedaan. Ze waren allemaal onder de indruk. Laat die stomme jongens toch zitten. Voor mij zul jij altijd de beste kef zijn. Zeker weten. Toepo, je begrijpt het niet. Dit is echt belangrijk voor me. Ik ga me naar huis, denk ik. Goedemorgen, Norton. Wat ga je allemaal doen vandaag? Hij is verdrietig en niet zo blij met Toepo. Ik heb besloten eieren op te geven en lid te worden van geheime clubjes ook maar. Sorry, Norton. Ik zat niet echt naar je te luisteren. Het maakt niet uit, pap. Ik zat hardop te denken. Huh? Ja, dat is waar, ei. Zelfs als we het niet altijd eens zijn, vriendjes zijn is belangrijker dan gelijk hebben. Hm?
twee, drie. Ze zijn er nog niet. Dus ik ga. Geef je het nu al op voor je laatste test? Nee. Ik wilde gewoon... Nou even geen moeilijke woorden gebruiken, Borden. Goed, heren. Neem uw posities in. Lang geleden zat de leider van de Kefgozers ook in datzelfde theekopje daar. De 42e keer die dag. Toen hij eindelijk uitstapte, was hij een beetje duizelig en verloor iets wat erg belangrijk voor hem was. Zijn zwaar verzilverde jojo. Die viel en was toen verdwenen, diep in de catacombes die onder de attracties van de kermis lagen. Jouw test, Borden, is om af te dalen naar de ondergrondse gangen onder de theekopjes en de zwaar verzilverde jojo van de Kefgozers terug te halen. Maar toen gingen we nog niet onder de naam Kefgozers. Toen heten we nog Gavogabbers. De Gavogabbers? Hey, dat is mijn vader. Neem je de uitdaging aan, Borden? Maar ja, als je nou niet durft... Echt wel. Goed dus, rustig aan maar. Oké, diep ademhalen. Je bent de beste, Norton. En hoe dan ook, nu kun je niet meer terug. Ratten! Vraaf, vraaf, vraaf. Hoe sprak Toepo ook weer met ratten? Vraaf, vraaf, vraaf. Dit verbeeld je maar. Jeetje. Toepoe! Hi, Norton. Wat liet je me schrikken. Hij wilde even wandelen. Ik kon hem toch niet alleen laten. Hij is een goed mijn vriendje van mij. Mwah. En de glimwormen hebben voor ons de weg verlicht. Toepoe, sorry dat ik je gisteren zo alleen liet. Dat vond ik ook best erg, Norton. Ik ben blij dat je er bent, Toepoe. Als jij me helpt, wordt deze test net zo makkelijk als... Huh? Alles goed, hoor. De jojo. Dit zit echt goed vast. Ik heb een idee. Hey, Toepoe, ligt daar misschien ergens wat touw? En nu? Best leuk om naar Norton te kijken als hij slim nadenkt. Hopen dat dit lukt. Ha! Ik heb hem! Yo, Borden. Leuk onder ons, je? Brock, kijk! Bedankt. Geef dat maar aan mij. Natuurlijk. Ben ik nu een kefgozer? Borden, Borden. Zo'n knappe kop is toch niet erg slim. Bedoel je dat ik geen lid ben? Wat denk jij nou? Je bent mager en een nerd. Je leest boeken. Je bent gewoon geen echte kefgozer. Ik zie je nog wel eens, sukkel. Oh, nee. Toepoe. Je hebt gelijk over Brock. Het maakt allemaal niks uit. Maar mijn eer staat op het spel. Weet je, licht kan ik wel gebruiken. Dat zou erg handig zijn. Kom op, de ratten weten de snelste weg naar buiten. Hey, Brock. Huh? Nog niet genoeg gehad? Ik wilde even zeggen dat ik blij was met de gegeven kans. De kans om te zien wat voor een gozer jij echt bent. Een laf gozer. En ik bedoel dus echt laf. Hey, zo praat niemand tegen me. Hey! Dus toch wel, ja? Ik dus. Ik ben geen niemand. Borden, laat me niet hier achter. Ik ben bang in het donker. Borden! Brock, wil jij dat? Zo, dat komt goed uit. Hij heeft de jojo. Respect. Iemand heeft jullie daar beneden nodig. De leider wacht op zijn redding, denk ik. Wacht!
Hier, Norton. Hou maar. Ik vind dat jij het echt verdiend hebt. Hey, bedankt, Eddie. Hallo, pap. En hoe gaat het met het nieuwste clublid? Pap, ik heb het niet gehaald. Oh, dat is niet erg lieverd van me. Je vader moest de test maar liefst 5 keer doen voordat hij een gavelgabber werd. 5 keer? Ach, je weet toch wat ze zeggen, Norton. In het leven hoef je niet altijd het grootste of het beste te zijn. Je moet alleen maar je best doen. Klinkt goed, pap. Hè? Norton? Toepoe? Norton, ik dacht dat je bij de kefgozers was. En dan mijn vriendinnetje Toepoe alleen laten? Hé, hey, ik ben toch al lid van een bijzondere 2-ledenclub? Oh, sorry, WhatsApp. 3. Wow, kijk, clublid nummer 4. Dit is je laatste kans. Als je die vervelende rode meid nou niet vindt, dan... Oh, ik hoop dat ze hier zit, rothond. Ik zit dichtbij. Hoofdpijn. Dit is allemaal jouw schuld. Je bent echt waardeloos, stomme rothond. Kom hier. Huh? Hey, daar is je mama. Als je groot bent, moet je terugkomen. Dag hoor, vogeltje. Wat zei ze? Ze wonen echt dichtbij. We zijn nu buren. Toepoe. Zo doet Toepoe.